Erik, als we terugkijken op het voetbalseizoen, er is heel veel gebeurd, van alles aan de hand. Als we het even naar het Limburgse trekken, hoe kijk jij naar het Limburgse voetbalseizoen? Ja, eigenlijk een onopvallend voetbalseizoen. De ploegen hebben een beetje meegespeeld. Was een beetje grijs? Ja, en ik heb dat niet graag. Ik heb graag wit en zwart, maar niet grijs. En Fortuna heeft het nou behoren gedaan, maar alle clubs in de keukendivisie gewoon matig, heel matig. Het voetbal wordt er niet beter op. Dat vind ik erg jammer. Is dat het verhaal van golfbeweging of zit er toch iets structureels in? Dat is het verhaal van de centjes. Het voetbal gaat steeds meer naar de sport waar het geld steeds meer bepaalt. Heb je die middelen, dan kun je inderdaad het verschil maken. Heb je die middelen niet, dan dobbel je een beetje mee. En ik begrijp dat het voor de clubs en ook voor de technisch directeuren bij de verschillende clubs enorm moeilijk is om een selectie bij elkaar te halen. Want je gaat steeds kortere contracten afsluiten om minder risico te lopen. Ja, maar daardoor kun je ook niet iets opbouwen. En ja, dat is erg jammer, buiten het feit dat alles wat talent is in het Limburgse afgegraasd wordt door of aan die kant, dat is de Belgische kant Genk, of iets naar het noorden, dat is PSV. Dus er blijft heel weinig over. Ja. Dus is het bijvoorbeeld voor MVV zo belangrijk dat die Japanse investeerders iets bij het spelersbudget gaan doen? Ja, dan denk ik dat je volgend seizoen wel een verschil zult gaan zien. Omdat je dan net een niveautje hoger aan kwaliteit spelers kan krijgen. En hopelijk met genoeg grinta, zodat ze voor die fantastische club iets willen extra doen. Als we het even buiten de provinciegrenzen zoeken, dan heb je best wel wat leuke momenten gehad. Ja. Bijvoorbeeld met oud-clubs van jou, PSV in Nederland. Ja, PSV kampioen. Natuurlijk belachelijk hoe die competitie gelopen is. Maar smullen voor de media. Op zijn Duits? Nou, daar is het over het algemeen wel goed duidelijk. De climax, ja, dat is wel een beetje de laatste jaren in Duitsland ook een paar keer geweest. Maar het op en neer jojoen van Ajax en PSV, ja, kan ik me niet herinneren dat ik ooit een keer heb meegemaakt. Voel je dat zo nog voor jezelf? Je hebt daar gespeeld even. Mm-hmm. Ja, ik vind het wel speciaals? mooi. Ik vind het mooi voor de mannen en ik vind ook mooi dat feest wat ze dan vieren. En hoe die fans erin meegaan en hoe dat toch altijd weer leeft. En zeg maar het Amsterdamse tegen de boeren. En ja, dat is wel mooi om te zien. Want als dat weg is, dan hebben we ook veel minder emotie. En dan is het maar gewoon voetbal. En nu blijft het toch de mens prikkelen. Als we dan even een keuze geven. De titel van Liverpool of de promotie van HSV? Oh, ja, de promotie van HSV was bloed, zweet en tranen. En ja, 7 jaar eigenlijk tragedie. Steeds weer net niet. Het liep bij HSV altijd goed tot april. En wij hebben het gezegd, april doet wat het wil. Nou, bij HSV liep dat steeds fout. Daar lieten ze heel veel punten liggen en haalden dan steeds niet de promotie. En nu hebben ze het wel gehaald. Dus chapeau en fijn om te zien dat ze weer in de Bundesliga spelen. Want daar horen ze eigenlijk wel. Maar ja, je moet er ook sportief iets voor doen. We krijgen 2 fantastisch mooie clubs terug in de Bundesliga. De FC Köln, hier een uurtje vandaan. Mensen gaan een keer kijken. Het is echt de moeite waard. En HSV, ja, een traditionsverein, hè? Een van de vroegere dino's, de oprichters van de Bundesliga. Ja. En als je dan kijkt naar Liverpool? Ja, dat is pure emotie. Dat is mooi om te zien dat ze een gewoon goed seizoen gespeeld hebben. Niet uitzonderlijk goed. Ik denk dat een aantal jaren bij onder Klopp nog beter waren dan dit jaar qua punten. Maar ze hebben verrekte weinig weggegeven. Ze zijn bijna nooit in de problemen gekomen. Ze hebben de selectie fit gehouden. Dat is een groot compliment aan Slot. In je eerste jaar dit doen, ja, dit is echt geweldig. Dit komt een beetje in de buurt zoals Alonso in zijn eerste jaar bij Leverkusen kampioen werd in Duitsland.
iets unieks. En als coach moet je in het hoofd komen van je spelers. En Slot heeft dat kunnen doen. Hij heeft de jongens nog iets extra's kunnen geven. Hij heeft Salah nog een keer 10% beter gemaakt. Hij heeft Trent Alexander-Arnold het vertrouwen gegeven dat hij gewoon de beste man is op de rechterkant. En Gravenberch, wauw, wat voor een seizoen. Hij is gewoon de dragende man in het defensieve middenveld bij Liverpool. En mooi om te zien hoe dat dan geleefd wordt, de 20e titel. Ja, je noemde al Alonso, maken we even het bruggetje naar Leverkusen. Heb je ook gespeeld. Mm-hmm. Die halen Erik ten Hag als opvolger van Alonso. Ja, mooi. Ik denk dat dat wel kan functioneren. Ik denk dat wij heel kritisch zijn op Ten Hag in Nederland. Vooral door zijn periode misschien bij Manchester, waar hij regelmatig op de wip zat en er toch regelmatig ook weer van afsprong. En wat prijzen haalde voor Manchester. In een moeilijke periode voor de club daar. Omdat andere clubs aan hun voorbij gelopen zijn. Liverpool, City, Newcastle komt eraan. Arsenal vooral ook. En hij heeft het gewoon heel goed gedaan in zijn periode daar. Ook bij Ajax zijn prijzen gepakt. En dat hoopt Leverkusen natuurlijk nu ook, dat hij dat gaat doen bij Leverkusen. Dat lijkt misschien wel bij elkaar te passen op voorhand. Of is dat een aanname die op basis van... Nou, dat zeg je dat Alonso speelt dominant voetbal, balbezit, snelle zijkanten, naar voren gericht. Heel agressief, snel druk zetten op de bal. Nou, ik denk dat Ten Hag bij Ajax in zijn tijd niet veel anders deed. Maar ik denk ook dat Ten Hag een paar jaar ouder geworden is en ook geleerd heeft in Manchester dat je niet alleen jouw systeem moet gaan spelen, maar dat je moet gaan kijken, mijn systeem met een paar kleine aanpassingen, met de spelers die er zijn, de kwaliteit die er is, hoe kan ik daar het best met functioneren? En dan is Leverkusen wel een ideale plek, want er zit heel veel kwaliteit. Ja, blijft die kwaliteit ook? Ja, Wirtz vertrekt, Ta vertrekt. Dat zijn toch twee spelbepalende spelers. Wirtz in de creatieve, Ta als verdedigingschef. Stel dat Frimpong ook nog gaat vertrekken. Nou ja, dan zou je wel met Tella iets aan die kant nog kunnen doen. Die ook al een aantal jaren daar rondloopt, dus dat is niet zo'n groot verschil. Maar er ontbreekt wel iets in doelpunten, in assist, in leadership. Ja, dat moet je dan wel terug gaan krijgen. Maar als je 130 miljoen krijgt voor Wirtz, dan denk ik wel dat je daar een paar goede mensen voor kunt terughalen. Ja. Wat hij misschien niet moet doen is te veel bekenden halen. Zoals bij United gebeurd is. Ja, ga je spelers van United naar Leverkusen laten verkassen. Dat gebeurt wel eens. Alonso heeft ook een aantal Spaanse spelers gehaald. Die nu natuurlijk nog steeds een contract hebben bij Leverkusen, terwijl de trainer weg is. Ja. Is altijd de vraag, wat voor een type spelers zijn dat? En passen die bij de club en kunnen die ook met iemand anders goed functioneren? Ja. Hoe staat Den Hag er in Duitsland op? Hij heeft natuurlijk Bayern München 2 gedaan. Ja. Is dat nog iets wat indruk heeft gemaakt en meespeelt in dit soort stappen? Dat was in de tijd van Guardiola bij Bayern München. Daar was iedereen lovend over zijn werk en hoe hij dat deed. Ik denk dat dat alleen maar een compliment is, dat je zeg maar je proefschrift goed gemaakt hebt en dat je nu aankomt in diezelfde competitie en daar de cheftrainer bent bij een van de topclubs. Ja, als je nou die hele rits van voormalige clubs van je afgaat, dan is er overal wel iets gebeurd. Ja, en we hebben het nog niet over SV Meersen gehad. Hè. Ja. Daar waar ik vandaan kom. Hè. Maken ook nog kans op iets. Ja, tuurlijk. En dat is mooi om te zien. Je hebt tegenwoordig zo'n mooie app. En dan kun je alles een beetje nakijken. En dan kun je zelfs met sterretjes aangeven wat jouw favoriete clubs zijn. Nou ja, die poppen dan als eerste op. En dan kun je kijken naar je oude clubs. En dat is mooi om te zien dat het de meeste clubs nog steeds goed gaat. Ja. Ik vroeg net, promotie HSV, titel Liverpool. Dan gaat het toch al heel snel eigenlijk richting HSV. Heeft dat toch op een of andere manier een speciale plek in jouw voetballeven of anders dan die andere? Ja, misschien omdat dat ook de mooiste stad is waar ik gewoond heb. Ik denk dat het dan meer is dan alleen het voetbal, maar dat de mens, Erik Meijer, het gewoon geweldig naar zijn zin gehad heeft met Sandra. En een stad die eigenlijk alles heeft.
Of je nou wilt gaan winkelen, lekker wilt gaan eten en een goede koffie wilt drinken. Voetbal Voetbal wilt wel. kijken, of theater, musical, of de haven en het water. Ja, die stad heeft eigenlijk alles. En we hebben gewoon fantastische jaren gehad. En ik ben daar als mens, zeg maar tussen 30 en 33 heb ik daar gewoond. Misschien is dat ook wel de periode waar je, godverdorie, ook gewoon op je sterkst bent. En al die herinneringen ook helemaal vooraan in het cupje staan. Zeg maar iets wat ontbreekt voor jou uit zo'n periode? Of is het gewoon de realiteit, wat je in dat interview ook zegt? Het gat is enorm groot. Ja, ik vind het wel jammer dat ik niet een keer kampioen ben geworden. Als je dan toch 18 jaar betaald voetbal speelt, dan wil je ook wel een keer kampioen worden. Maar ja, dan moet er ook iemand tweede worden, of derde of vierde. En dat categorietje zat ik dan meestal. Met de clubs waar ik speelde. Ja. Of ik ging net iets te vroeg weg. Ja, daarna werden ze dan kampioen. Of haalden ze Europees iets binnen. Dan is dat gewoon zo. En inderdaad, de slag is geslagen. Je ziet steeds dezelfde ploegen in de Champions League. Hoewel het afgelopen seizoen de nieuwe formule Champions League goed bevallen is. Hebben we nog een hele mooie finale gaan krijgen. Ja, is die slag geslagen. Ook voor clubs als HSV, die nu weer terugkeren. Ja, dit was ook eminent belangrijk voor HSV om weer terug te komen. Om weer aan dat tv-geld te komen. Om weer een betere selectie te kunnen bouwen. En we hebben de afgelopen jaren dat ook gezien bij Stuttgart bijvoorbeeld. Die gepromoveerd waren, gedegradeerd waren, gepromoveerd waren. Het moeilijk hadden, er onderin dobberden. En nu in de bovenste regionen meespelen met een goede ploeg. Met technisch goed verzorgd voetbal, met veel jonge jongens, veel talent. Ja, ik denk dat de enige weg voor HSV is om daar te kunnen blijven, is die weg. En ze zullen deze zomer de selectie enorm moeten gaan versterken om in die competitie te blijven. Want het is moeilijk om in Duitsland onder de eerste 15 te komen. Ja, want die groep is zo ontzettend groot en breed. Ja, en er zijn een aantal clubs die met financieel minder geld het ook heel goed gedaan hebben. Een Freiburg bijvoorbeeld is fantastisch om te zien hoe zij zich ontwikkeld hebben als club. Mainz, ook zo iemand die er gewoon jarenlang meeloopt. En dan zijn toch altijd weer, zoals de Duitsers zeggen, traditionsvereinen die problemen hebben. En die zoekende zijn naar de juiste mix tussen cultuur en centjes van buiten, door een vreemde. Tot slot zijn de finale weken. Mm-hmm. Je was bij de finale van de DFB-pokaal. Ja. Gaat dan meteen ook finale met Aken daar door je hoofd? Ja, of? Zeker omdat dit jaar Bielefeld als derde Bundesligist de finale speelt. Ze zijn wel gepromoveerd nu naar de tweede Bundesliga. Dus ze hadden al een feestje gevierd. En dan komen wel weer herinneringen op. En ik was dan met een van de sponsoren van de Duitse bond. Ik mocht mijn verhaaltje vertellen en dan kom je automatisch ook bij Alemannia Aachen en de tijd daar en wat we daar beleefd hebben. En hoe dat dan is als je zo'n bekerfinale speelt. En dan ben je totale underdog. Maar ik had wel het gevoel dat de hele stad, behalve de Stuttgart-fans, ook voor de underdog zijn dan. En het was een leuke finale. Ja. 4-2, veel doelpunten, er gebeurde iets en ik heb wel genoten. Ja. De grootste finale van dit seizoen is die in de Champions League. Is er daar een underdog of een favoriet? Finale Champions League, ik zie daar meer het jonge Paris Saint-Germain. Paris Saint-Germain 2.0, de nieuwe versie. Nadat alle supersterren zijn weggegaan, is er jong eigen talent overgebleven. Die misschien geleerd hebben van die supersterren en die het nu kunnen overnemen. Het zou mooi zijn als die het zou kunnen pakken. Tegen de oude rotten. De stevige kerels uit Milaan, met Inter, met wat Nederlandse inbreng. Ja, de ongeëvenaarde Denzel Dumfries bijvoorbeeld. Ja, ik vind het fantastisch te zien dat hij het op zijn eigen manier zo succesvol is en gewoon een van de beste spelers in de Serie A is op zijn positie. En daar heeft hij heel hard voor moeten werken. En dat soort spelers weet ik wel enorm te waarderen, ja.